Ja, boekemansjes. Wist niet wel dat er ook Frieske piraten binnen. Maar dan net sokkenpiraten. Nee. Deze piraten die drogen net op het water, maar die drogen tussen de frequenties terug. En op dit water mag hij dan ook heel nog net varen. Nee, dit zijn illegale praktijken. Als het over deze praktijken heeft, dan hebben we het over een centpiraat. Dit is een piraat met zijn eigen studio, waar er zonder vergunning aan het zenden is. Waarom? Nou, het is zijn passie. Als ze mij dit hobby ontnemen, dan komen ze ook aan mijn hart, vind ik. Oké. Maar waarom dan piraten? Waarom net ninja's, astronauten of inbrekkers? Daarvoor moeten we waarom in de tijd. In de jaren 50 en de jaren 90 vaarten de radiopiraten net alleen nog op een frequentie, maar ook op zee. Mooi een skip of ook nog wel eens op een booreiland. En wat eens alle piraten mij ook opbiedt, dat is één ding. Leefde van de oer-Hollandse muziek. Meneer de rechter, spreek me nou een keertje vrij. Van het draaien met mijn zender is het allermooist voor mij. En dan dit in de eten smieten vanuit Harn Zandhok. En dat het erbij echt nog illegaal is, dat maakt het ijs nog volle mooier. Het jouwt dan echt een kick om net pak te worden. Je bent al zo vaak gepakt, zegt de rechters en de justitie. Je weet dat het niet mag. Thomas, ze zeggen ook de straffen worden steeds hoger. Daar moet je wel om denken. Ja, dan zei ik, ja, goed, ik probeer het. Maar ja, ik kan het niet. En zo gaat dat.